Hallo, welkom bij Kikker TV. Vandaag hebben we weekuitzending nummer 18. Ja. Met, Wat hebben we op het programma? We hebben Koningsspelen op het programma. volgens mij vakantie. Vakantie, LSD En een dagje strand. en een dagje strand. Dan gaan wij beginnen. Hoe lekker naar het dagje strand doen. Ja, dat is gezellig. Lekker dagje strand. Doen we dat. Welkom bij Kikker TV. We staan hier op het Katzand Badstrand. En dit is ons dagje strand. Katzand Badstrand, Zandkasteel. Ja, beginnen hoor. Ja. Katzand Badstrand, Zandkasteel. Dit was ons Zandkastelenwedstrijd. We gaan nu kijken naar onze Zandkastelen. Ja. En jullie mogen zeggen welke het beste is. Ja, en in de week Hier beneden in de comments. Ja. Ja, dat komt het. De opmerkingen en zo. Opnemen. En dan bij de weekuitzending dan kijken we wie er gewonnen heeft. Ja, dan maken ben we ik. jullie naar bekend. Nou ja. Weet jij het of niet? Ja, dan. Nee. Dit is dus Jochems Zandkasteel. Kijk dan sip, dus het is al niet leuk. Maar hij is veel beter. Deze wil ik ook hebben. Ja, jij speelt gewoon vals man. Het is geen kasteel, het is een fort. En de vlag natuurlijk ook weer terug. Ja, dat was het weer voor vandaag. Onze dag in Katzand Badstrand. Dat was gezellig natuurlijk. Hartstikke leuk, heel veel plezier. Ja, en mijn zandkasteel gaat winnen. Nee, echt niet. Tuurlijk wel. Ja, dat was niet eens een kasteel, maar er was nog een kasteel. Ja, dat was een fort. Ja, maar het Katzand kasteel. Ziek. Katzand Maar kasteel. we zien het wel in de week uitzending. Ja, dat is goed. Ja. Nou, dan zien jullie de volgende keer weer. Ja, bedankt voor het kijken. Doei! Tot de volgende keer. Ja. Doei! Doei! Zo, nou, dan moeten we wel gaan stemmen hoor. Ja, zeker. Ja, dat tellen we het volgende week wel. Volgende week gaan we de stem tellen. Ja. Hé, maar ken je de dansje nog? Oh ja, ja die... Ja, doe de kanga, ja. doe de kanga. Ja, die ken ik. Ja, van de Koningsspelen. Ja, klopt. Zullen we anders dan even terug gaan kijken naar die beelden van de Koningsspelen? Ja, is goed. Ja, Dat is wel leuk. gaan we even kijken. Welkom bij Kikker TV. Vandaag zijn we heel sportief bezig, want we zijn vandaag Koningsspelen met 1 hoorn in Oostenrijk. Ik ben Mandy Wolfert
en ik werk bij Stichting Welzijn als combinatiefunctionaris sport. En het was als eindopdracht was de sportdag een klein onderdeel. Sportdag organiseren? Ja. En gaat het allemaal goed? Nou, het loopt niet helemaal zoals het hoort te lopen. Met het eten zijn er een aantal problemen. Maar op zich, buitenactiviteit loopt allemaal wel prima. Binnen was het even bij de opstart even lastig, maar liep het op het laatste ook weer wel. En heb je alle spelletjes zelf bedacht die gedaan moesten worden? Of nou, de atletieke onderdelen zijn gewoon voor de sportdag, voor het diploma. Dat zijn gewoon de vaste spelletjes. Dus hoogspringen, verspringen, sprint, hordenlopen, noem maar op. En binnen zijn eigenlijk alle spelletjes wel zelf verzonnen. In het thema van de Koningsspelen, dus Oud-Hollandse Spelen allemaal. En de kanga, heb je hem zelf ook dans, ja. Heb je hem zelf ook al gedaan? Ik heb hem nog niet gedaan, nee. Ik hoop hem straks nog wel een keer mee te doen, maar ligt een beetje aan of er de tijd voor is. Maar, Hallo, jullie zijn van de MBO Dans hier. Ja, wat doen jullie hier zo? Ja, we leren dansjes aan. Voor de kanga gaan we met z'n allen doen. Met alle kinderen op het laatst. Ze leren nu aan. En hoe vaak moet je dat aanleren? 16 workshops. Ja. 16 workshops? Ja, van 20 minuten. Van 20 minuten, dan ben je aan het eind toch ook wel ja, waarschijnlijk wel. We zijn nu al een beetje. En het dansje raak je dat nou beu en het liedje raak je dat ook beu? Nou, dat valt mee? Nou, dat valt wel mee. Het is 1 dag, dus het is goed te doen. Maar ja. De kinderen geven ons best wel veel energie. Ja, als je er eenmaal voor staat, dan krijg je echt wel energie van die kinderen en dan ga je gewoon voluit meedansen. Ja. De kinderen vinden het eigenlijk best wel leuk. Ja, dat is heel fijn. Dan blijft het ook gewoon leuk als de kinderen leuk meedoen. Oké. Mogen wij zo meteen ook even meedoen? Ja, natuurlijk. Altijd. Tuurlijk. Nou, dan gaan we het doen. 5, 6, 7, 8, 9. Shaken! Woehoe! En achter. Armen. Klappen. Ja. Hey jongens, vinden jullie het leuk hier zo? Ja! Ja? Koningsspelen? Gratis ijs! Gratis ijs? Ja! Dat heb je allemaal gedaan. Zijn jullie buiten geweest? Ja! Nu buiten! Gaan we vanaf nu naar buiten? Nee, 400 meter. 400 meter geloof Wij ik. gaan nog zwemmen! Ga zo meteen zwemmen? Dat is ook leuk. Ja! Zwemmen! Kion! Is het leuk hier zo? Ja, heel erg! Ja, leuk. Wat heb je allemaal gedaan? Een beetje alles. Een beetje alles. En straks gaan we zwemmen. Ga meteen zwemmen? Heel leuk wordt. Ja. Top. Ja, want we hebben alles al buiten gedaan. Nou, dit waren de Koningsspelen. Heel actief bezig geweest, alle kinderen heel actief bezig geweest. Ganga meegedanst. Zo. En dan hebben we mee gedanst. Helemaal top. Helemaal. 5, 6, 7, 8. Doe de kango, de kango. Shake it up, los. Shake it up. We zijn helemaal terug. We zijn al terug. Ja, heel laatst ook hè? Weet je toch? Jij was erbij. Oh. Ja, ik weet niet meer zo goed hoor. Weet je niet zo goed? Nee. Wat was het dan? Iets met LSD of zo? LSD. LSD, laatste schooldag. Oh, laatste schooldag. Laatste schooldag.
Laatste schooldag op het Zwin. Ja. Jij was erbij, hè? Ik was erbij, ja. Jij was erbij? Ja. Ik niet. Samen met Jochem. Samen met Jochem? Ja, nee, ik was er niet bij. Ik wil eigenlijk wel even kijken. Ja, dat is goed. Zullen we er eens even naar kijken dan? Ja, dan kijken we even. Kijken jullie mee? Welkom bij Kik TV. Wij staan hier bij het Zwin en ze zijn hier bezig met hun LSD, laatste schooldag. En wij gaan een kijkje nemen. Dit is jullie laatste schooldag. En wat vinden jullie ervan? Leuk. Geweldig. Geslaagd. Helemaal handig. Ja, geslaagd? Wat hebben jullie allemaal gedaan? Gewoon wat gegeten, even praten en ja, schoolvoetbal kijken. Tekenen op shirts. Heel veel tekenen. IJsjes eten. Oké. En wat gaat er nog meer gebeuren? Wat we zin hebben. En hoe smaken de ijsjes? Altijd geweldig, hè? Hoe vindt u de LSD? Ja, ik vind het eigenlijk wel weer goed lopen eigenlijk. We hebben weer geluk gehad met het weer. Het is niet zo stralend zonnig als de laatste dagen, maar nou, ik ben wel tevreden eigenlijk. Oké, en hoe zijn de activiteiten hier zo? Er zijn een paar gevaarlijke activiteiten geweest. Allereerst de waterglijbaan, daar. En de eieren gooien daar, dat heb ik dus voor mij ook een stukje gefilmd. Maar het hebben we allemaal prima overleefd eigenlijk. Oké, mooi. En staat er nog wat tegemoet te komen? Nog een keer? Staat er nog wat tegemoet te komen? Ja, ik laat me verrassen eigenlijk. Ik zou het niet weten. Nee? Ik ben benieuwd eigenlijk. Maar heb je het wel naar je zin? Ja. Ja? Heel leuk? Ja. Wat heb je allemaal gedaan? Ik ben vast komen zitten in dat springding. En toen ben ik op die ballen gegaan met mijn broertje. En ik heb Daisy een knuffel gegeven waardoor ze nat werd. En toen heeft Daisy met water gegooid. Gemeen. Ja, nogal. En wat staat er nog te gebeuren? Volgens mij niks. Niks meer? Nee, ik ga zo Daisy nog even terugpakken en dan ga ik naar huis. Oké, dan is het feestje voorbij. Ja. Dat is wel jammer. Ja, en dan morgen weer naar school. Nou, dit was de LSD. Het is nu een beetje gaan regenen, maar het was heel gezellig. Het was heel leuk. Ze hebben hele leuke activiteiten gedaan. En ik weet zeker dat ze hier zeker nog wel heel gezellig gaan hebben. Tot de volgende keer. Zo, dat was gezellig. Zeker, heel gezellig. Zo. Deze zus zag eruit, ik ben er zelf niet bij geweest. Maar Ja, zag er wel uit. Dat was wel echt leuk. Nee, ook vermoeiend wel, hè? Ja, wel een beetje. Het feest, hè. Dat is, wel toen aan vakantie. Ja, over vakantie gesproken. Ja, volgens mij hadden we... We hadden ook nog een filmpje over vakantie. Ja, klopt. God ja zeg. Dan zullen we wel eens bij gaan pakken dan. Ja, die gaan er ook even bij. Ja. Filmpje over de vakantie. Welkom bij Kik TV. We hebben deze week weer een nieuwe kickstelling. Ja, en die gaat over vakantie. Ja, want we vinden dat Nederlanders veel meer vakantiedagen verdienen. Nou, daar gaan we nu naar kijken. Ja. Nou, ik vind het toch nog niet zo slecht, eerlijk gezegd. Want je hebt, ik weet niet, als je werkt dan heb je dus minder vakantie. Maar als je schooltijden hebt, heb je toch 4 keer in het jaar vakantie. En nou, vroeger hadden ze 1 week, mijn ouders dus. En nu hebben wij al 14 dagen, 3 weken, dus dat is nog niet zo gek. Nou ja, we hebben op zich best veel vakantie toch? Ik ben er, ja, vakantie is wel leuk hoor, een beetje extra, dat vind ik helemaal niet erg. Maar nu heb ik 2 weken vakantie, dat vind ik best lang genoeg. Ik moet een beetje werken en zo, dus... Nou, ik vind wel dat ik meer vakantie wil, maar ik denk dat te veel vakantie nou ook weer niet goed is. Oké, en waarom denk je dat? Ja, omdat ik denk dat we dan lui worden en dat er dan bijna niet meer gewerkt wordt. Nou, dat zou mooi zijn.
Ik weet in Finland hebben mensen sowieso veel meer vakantie als hier. Nou zit ik zelf in het onderwijs, dus ik heb wel razend vaak vrije dagen. Maar ik maak ook veel uren in de andere weken, dus ik ben wel voor meer vakantie. Nou, ik vind van niet, want wij zijn toch een bevooroordeeld land. Want er zijn heel arme landen waar ze helemaal niks hebben. En ik vind dat wij als Nederlanders helemaal niet slecht uitkomen. Dit was de kikkerstelling. Ja, veel goede reacties. En wij willen vakantie. Ja, wij pakken onze koffers. Daar ben ik eigenlijk ook wel toe aan de vakantie, nu ik dat filmpje heb gezien. Ja, ik ook wel. Hè? Zullen we onze stoelen meenemen en weggaan? Ja, de stoel zit wel erg lekker. Ja, hè? Kom, we gaan. Neem mee. Nee, gewoon mee. Mijn stoel. Mijn stoel.